in de buurt van Nijkerk. Het is hartstikke zonnig weer, warm voor de tijd van het jaar. En op dit soort weggetjes zie je vrijwel niemand. Dus hier is het makkelijk om afstand te houden. Ik fiets nu door Driedorp. Nu op een onverhard weggetje richting Hel. Er loopt wel een fietspad, maar het grindweggetje is ook wel leuk om te fietsen. Een mooi stukje natuur hier in de buurt van Nijkerk. Ik ben nu vlakbij het gehucht Hel. De Hel van het noorden. Gemeente Nijkerk. Nog even opzoeken. Allemaal kleine binnenweggetjes. Kleine boerenweggetjes. Lekker rustig. Lekker goed fietsuurtjes nou. We gaan nu fietsen. Zo krijg je nu weer een stukje door het bos. Richting Putten. Putterzeedijk zo'n beetje. Maar zo over het erf van een boer. Mooi stukje natuurgebied. Nu fiets ik weer over de Putterzeedijk. Kijken of er nog weer vogels te zien zijn. Heel wat fietsers hier. Er gaat ook een beetje tegenwind. Aardig druk met fietsers. Ze fietsen zelfs met z'n tweeën naast elkaar. Dat is dus niet de bedoeling.